Welkom Leo's. Het is de week van de 6 tot en met 12 februari 2023. Mijn excuses voor de January lezing. Het was upload, maar het was niet published. Dus mijn excuses daarvoor. Goed nieuws komt in, Leo. En some sort of a problematic situatie op de workfloor wordt opgelost. Some sort of a ondernemen problematic situatie dat je hebt mee te maken wordt opgelost. Een huge beoordeling komt op omdat een maag moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Als jullie leiden en een maag was in some sort of a problematic situatie, mensen krijgen inzicht nou van een maag en hoe een maag hebben gestart. Dus leiders, er is heel veel geld dat komt op. Het is communication op een maag. Mensen gaat even terug gaan kijken hoe een maag is zo rijk geworden en hoe een maag is met zoveel geld kunnen verdienen. Ik weet het niet. Ik ken een situatie dat jullie Leo en een maag is in some sort of a financial problematic gekomen. En daar lijden. En ik ken dat het is je kindvader dat wil geen kinderbijslag even gaan betalen. Of geld wil even gaan betalen. En die gaat die maakpersoon of diegene, het hoeft niet een maak per se, om achter te kijken zijn financiële situatie en ze kan echt niet betalen. Ik ken een situatie dat alimentatie, dat jullie Leo moeten alimentatie krijgen en je gaat even naar de rechte stappen omdat je het niet kan krijgen of je gaat soms soort of hulp zoeken omdat je hebt financieel steun nodig voor u en je familie. Now, a huge success, some sort of a good news come in voor jullie Leo's in the beginning van de week. Mensen gaan nou recognize wat een maag probeert om te doen. Een maag wil some sort of a new start. Ik ken dat een maag gaat jullie Leo's vragen om some sort of a help. Ik zie dat jullie Leo's gaat recognize wat is gebeurd met iemand en excuses worden ongeboden. Oké, op een problematic situatie dat is gebeurd. Some sort of a communicatie leven op heel veel informatie. Nou, in deze week is duality. En de duality heeft mee te maken met financial decision. Je moet some sort of a beslissing over een financial situatie even gaan maken. Dus Leo, het kan iets dat have een huge effect op jullie Leo's, omdat jullie Leo's gaan nou recognize dat door een family of door een familielid of een family komt u in some sort of a problematic situatie. Okay, some sort of a news van excuses come on. A problematic situatie dat surround kinderen. Ik ken dat sommige van jullie leden moeten extra geld gaan doorgeven of aanboden aan een situatie. Ik zie dat jullie leiders dat hebben issues met je ex, issues met je kinderen, moeder of vader. Het is een problematic situatie. Een maag hebben jullie Leo gebracht in heel veel problematic situatie waar jullie Leo moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Een beoordeling komt uit, some sort of een uitspraak van een rechtszaak voor jullie Leo's is geen win. Als jullie Leo's have some sort of a scheiding, een rechtszaak dat heeft mee te maken met geld dat moet uitbetalen. Als jullie Leo's, dat soort van ding. Jullie Leo's gaat nou recognize dat jullie moet best wel betalen voor een situatie. Now, the energy of the Ten from Pentacles is dat
Daar is een connectie met jullie Leo en een maakmensen. En het is communicatie tussen jullie Leo en de maakmensen leveren op heel veel informatie, oké? Maar er is geen succes met een rechtszaak voor jullie Leo's. Dus jullie Leo's dat wacht op soms soort van uitspraken van een rechtszaak. Het is niet positief. Oké, dus dat kan ik even doorgeven. Maar heel veel van jullie Leo's wordt succesvol overcome a problematic situation that surround the work, de zaken met een andere persoon. En daar is waar je mag moeten nou wel jullie Leo's gaan betalen of vice versa. Omdat daar is een huge problematic situatie dat is opgekomen waar mensen recognize de oneerlijkheid van een zakenovereenkomst. Oké? Ik ken een zakenovereenkomst. Ik ken iemand dat was in zaak bij jullie. Ik ken, however this komt op, mensen krijgen meer inzicht. Dus duality heeft mee te maken met sommige van jullie. Met de twee van Pentacles have best wel financial issues dat je moet best wel oplossen. Alles komt even boven water. Mensen krijgen een verstand van een bepaalde situatie. Waar jullie was eigenlijk achtergelaten zonder te voorlichten. Dus sommige van jullie Leo's was niet van op de hoogte wat gebeurt en een oplossing komt in deze week. Nou, ik wens jullie veel plezier. En ik spreek jullie volgende week.